Jullie mensen, welkom terug bij weer een gloednieuwe video hier op mijn YouTube kanaal. Vandaag aflevering 2 van Survival met Isis in Minecraft. Natuurlijk, vandaag, wat gaan wij doen Isis? Wat gaan wij doen? Wij gaan... Farm. Oké, okay. Als jij dan dadelijk de farm gaat maken, ga ik verder aan het huis werken. En full iron armor maken natuurlijk, en tools, mijn tools en dan koppelen. Ja, we hebben heel veel iron. Waar is al het iron? Waar is al het iron? Girl, waar is al het iron? Geef me even iron. Oh, hey, het is alweer bijna nacht. Huh, welke dag zitten we ondertussen? Day 3 al. Iron? Nee, wacht, hier, hootje voor jou. Full iron armor en schild en een zwaard. Yay! Oké, big box. Big box. Oké, ik denk dan dadelijk eerst even slapen of zo. En heel even. Misschien de bedden in het huis. Ja, dat kunnen we doen. Ik slaap nu al. Gooi je. Een nieuw Optifine version. Oh. Een nieuw Optifine version is available. Oké, wil je mijn shovel hebben? Want dat mag jij. Alsjeblieft. Ik heb nu full iron tools. En jij mag ook mijn oude tools hebben. Alsjeblieft. Kijk, alle rotzooi. Ja, precies. Because that's how we do it. Ik maak of course. Wat ging ik eigenlijk doen? Ik ging dit huis verder maken. Kijken. Een beetje birch logs, dat mag wel. En ook een beetje oak logs, dat mag ook wel. Gaan we gewoon op deze dag al het huis maken? Of gaan we nog één story hoger? Ik zou zeggen nog een story hoger. En naar beneden. Naar beneden? Ja, dat is... Hallo. Het is al de tweede keer dat ik hierin ben gevallen, denk ik. Nee, maar ik vind het wel mooi. Zullen we anders gewoon, zeg maar, kom heel even. Want we willen denk ik ook nog... Isis. Dit meen je. Ja, als we nou gewoon hier een beetje... zeg maar hier zo of zo een beetje zo naar beneden gaan graven, zo. Nee, niet zo naar beneden gaan graven. Ja, dan. En dan zullen we hier zo een soort van opslagkelder maken of zo. Oh, wou ik ook naar beneden gaan graven. En dan uiteindelijk kunnen we ook nog de cave hieruit gaan halen. Ja, maar die de cave mine. Daar, hè, zo, hè? Ja, maar die kunnen we met elkaar verbinden. Ah ja. Oké, waar moet ik die farm maken? Dat weet ik nog niet. Ik zet mijn. Ik zet even mijn crafting table hier zo heel eventjes neer. En dan. Ik weet niet, zullen we. Nee, we gaan wel cobblestone stairs gebruiken om naar beneden te lopen. Hè? Even kijken, ik ga heel eventjes wat cobblestone stelen. Ik zet een sugarcane achter het huis, want daar ligt een. Daar is een plasje water. Ja, is goed hoor. Oh ja, daar. Uiteindelijk kunnen we denk ik ook nog, kan ik ook nog wel even een automatic sugar cane farm maken. Maar dat gaat nog wel heel eventjes duren. Ja, want dan, daar hebben we zeg maar een heel klein beetje quartz voor nodig. Thank you.
in de streams. Oké, okay, mensen, het is nu nacht. En ja, die gaan wij wel heel eventjes slaan. Omdat Isis vroeg net, waarom kreeg je van spinnen strings? Geen strings hier. You good girl. You being poisoned. Oh ja, kom maar. Oh, ik kan er zo'n nee, maar niet. Nee. Oh! Oh, die! Baby zombie riding chicken horse! Kom op, Enderman. Yes! Triggered him. Ik heb nog maar een half hartje. En ik heb geen heb bij eten vandaag. Komt goed. En een skeleton. Oh nee, hij heeft een bloempje opgepakt van ons. De skeleton. Enderman, hallo. Help, ik ga dood, ik ga dood. Ik ga dood, ik ga dood. Nee, ik heb een ender pearl. Sick. Dat is echt sick. This shit burning. Ik heb nog maar 3 hartjes, maar oké. Ik heb potten. Help with food, please. Oké. Stan, heb je al server? Ja. Deze zombies kunnen we heel erg makkelijk uitschakelen. Hoeveel zombies zit hier wel niet in? I told you, een zombie apocalypse. Goeie, ik ga... Oh ja, misschien zijn er nog wel nog ergens spinnen, want... Spinnen verbranden niet. Thank you.
Mensen, de video duurt nu waarschijnlijk nog geen 24 minuten, natuurlijk. Maar we hebben nu dus zeg maar al 24 minuten aan opnames. En dat komt omdat wij de afgelopen nacht de hele nacht wakker zijn gebleven. Wat geen slim idee was. Isis ging bijna dood. En waarschijnlijk heb ik dat in een video gelaten. Ik weet het nog niet. Ik weet niet of dat mijn edit zelf dat heeft gedaan. Hier zo zaten een paar zombies en skeletons te vechten. En ik zat daar middenin. Ik heb wel 3 enderman gekillt trouwens. Eigenlijk 2. Isis ook 1. Heb je ook een enderpearl? Nee. Oh, sugarcane. Halleluja. Ik heb wel 1 dood gemaakt. Dus gelijk 1. Ja, precies. Jij hebt degene dood gemaakt waar we de enderpearl van zouden krijgen. Wat goed is. Ik zit vast in een hoekje, dus het was niet echt moeilijk of zo. Ja. Zullen we dit zo laten? Dit hier? Ik denk dat ik dit eventjes wat veiliger ga maken. Tenminste, ik ga dit heel eventjes zo dicht maken. En dat we er natuurlijk gewoon in kunnen staan. Maar ja, hier kan je inderdaad gewoon lekker blijven vissen of zo, Isis. Als je dat wilt. Ja, misschien kijken we nog wel. Heb je al eten? Heb je al visjes gekookt? Ik heb gebakken. Wel eentje gekookt, maar die heb ik opgegeten. Ah, scheiße. Ik heb ook visjes nodig namelijk. Ja, oké, ik ga jou eventjes een bakje met water pakken. Oh, dat had ik al gedaan. De parrots en de bats. Nice. Yay! Nu hebben we 3 koeien. Yes. En hun de beest begint al best netjes eruit te zien. Maar hun 3 zijn al familie of niet? Ja. Slapen, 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 slapen. Oh, Div, we zijn al 31 minuten bezig. Wauw. You cannot sleep during day. But it no ain't day. Can you see? Kan dit, kan dit, kan dit. Wat? Nee, je kan geen rotten flesh in een composer douwen. Je kan slapen! Ja, ik zei het eerder. Ja. Dat kan. Ik ga weer vissen, mijn... Mag ik ook heel eventjes snel een visje vangen? Nee. Ik eerst. Nee, jij wilt het dingetje opvangen straks. Ja, dank je. Het was leather. Oké, nee, nu mag ik wel even een visje vangen. Oh. Hier. Oh, oké. Dan ga ik hier heel eventjes een visje vangen. Kijk, de koetjes. Precies.
Dat mag jij. Oké. Asje. Yay. Ik weet alleen nog niet hoe ik dit dak wil maken, want ik denk niet dat we nog een verdieping erop gaan maken. Dus ik ga gewoon het dak maken. Nee, doe maar een dakje. Oké. Okay. Voor het huis, dus. Ja, en we kunnen in de onderverdieping nog zoveel maken. Waarom? Mensen, we zijn nu ondertussen 40 minuten aan het opnemen. Ja, dit is echt lang. De volgende dag is alweer bijna. Oh god, we zijn bijna al een week in deze survival. Ik heb net deze farm een beetje afgemaakt. Ja, dat heb ik gewoon gedaan. En Isis is eigenlijk gewoon de hele tijd aan het vissen geweest. En dus nu hebben we eigenlijk eindelijk eten. Eindelijk. Ja. We hebben gewoon eten. En we hebben ook al ons eerste normale boekje voor ons. Met het enchantment table. En ik heb heel eventjes een heel erg simpel dak op dit huisje gegooid. Omdat het kan. Dus dat is eigenlijk wat ik deze aflevering wilde doen. En Isis had blijkbaar een goal om een fishing rod te maken voor deze aflevering. En we hebben ook nu een koupen, dus dat is ook geweldig. Dat is serieus geweldig. En we krijgen ook steeds meer sugarcane, wat ook geweldig is. Want hoe meer sugarcane, hoe meer boeken we kunnen maken natuurlijk. En we kunnen nu al bijna ons eerste boekshelf maken. Jij, een eerste... We kunnen onze eerste boekshelf al gaan maken. Dat is zo nice. En we zijn ook niet eens eigenlijk aan het minen geweest. Zo. Mensen, dit was weer de tweede aflevering. Hopelijk hebben jullie genoten. Want wij natuurlijk wel. Net zoals de vorige keer. En waarschijnlijk de volgende keer ook. Maar ja, mensen, bedankt allemaal voor het kijken. En ik zie jullie in de volgende video. Wacht. Wil jij nog wat tegen de kijkers zeggen? Doei en eet smakelijk. Eet smakelijk. Ah, dat is ook een goeie. Ja, bedankt allemaal voor het kijken. Druk op dat abonneerknopje. Niet op dat abonneerbelletje wat ik in de vorige video zei. En klik dan ook op dat notificatiebelletje. En dan zie ik jullie in een volgende video. Of livestream. Later!